De Milieustrijd in Boetenpost liet inwoners van de gemeente Achtkarspelen van 1 maart al geld betalen voor het brengen van bepaalde soorten afval. Dan praten we over hout, over puin, over dakleer en al dat soort zaken. Nou werd vaak een brotte van op een karre zitten. De reden hiervoor is dat het eigenlijk een bezuiniging is die in de begroting van 2022 aangepraat is. Dit is net nadelig voor de burger. Hierdoor hoeft namelijk de afvalstoffenheffing op de Griese en groene container minder hut omheeg. Want de afvalstofheffing is kostendekkend en wie verwacht je hier een voordeel van 20.000 mee. Maar die 20.000 dat is in feite het voordeel wat de burger weer krijgt. Er is geen angst bij de gemeente dat het afval nog dumpt wordt, als dat de containers onhuis onder nak vol komen te zitten. Als je een muur slopen, dan kan je natuurlijk wel een paar stenen in een grieze container doen. Of als je een houten vlier slopen, dan kan je wel een paar planken doen. Maar de grote fracties die moet je toch kwijt. En dus wie verwacht je net dat een grote hoeveelheid in de grieze container brengen zal. Door corona is de Milieustrijd geen enkel moment rustig bleun. Maar het brengen van afval is ook nog gratis. Daarom staan er elke dag tiental mensen in de riegen. Het is ook griezelijke druk. Een paar mensen die hadden het lezen op social media dat het gebeuren gaat. En die zeiden nou gauw even een karken voor het woord heen brengen. Maar ja, het is hier op het zwart hartstikke goed regelen. Dus het wordt mondjesmaat, wordt het je binnenbracht. En zo reis je het hier ook kwijt. De wethouder verwacht het door deze verhoring net dat mensen helemaal net meer komen. Er zijn ook mensen wijzen die wat grotere hoeveelheden hadden. Dit zei, we laten tussen een container komen en een bedrijf dat gespecialiseerd hierin is, die helpt het dan op. Maar er zijn ook mensen bij die zeggen, nou, we rijden 2 regen met elkaar en dan kost het dus dat €12 per kaart. Nou ja, dan ben we een keer €40, €50 kwijt, maar dan ben we het ook kwijt.